Hou jij van zoet en zuur tegelijk? Dan moet je zeker deze taart proberen. Ik heb het hier over een lemon pie met Italiaanse eiwitschuim. Die maak je namelijk in 3 stappen. En we beginnen meteen met een sloffenbodem. Daar heb je voor nodig bloem, 100 gram suiker, een eitje en 100 gram boter. En dan gaan we alles in deze kom doen. En dat gaan we mixen. En dat mixen, dat duurt ongeveer 2 minuutjes. En als je merkt dat het te zeer gaat plakken, dan leg je deegheeltjes in de koelkast. Ongeveer tot een halve centimeter dik uitrollen. Dit is amandelspijs. Maakt het net wat lekkerder en crunchier. Belangrijk is wel 1 centimeter aan de rand vrij laten. De oven staat op 210 graden. Dit gaan we ongeveer 12 minuutjes bakken. En ondertussen gaan we door naar stap 2, de lemon curd. Wat heb je daarvoor nodig? 100 gram citroensap en 80 gram suiker. Goed roeren totdat alle suiker opgelost is. 2 eitjes. Kapot breken. Goed roeren. Goed warm maken, totdat die goed stevig en dik begint te worden. 150 gram boter in kleine stukjes hieraan toevoegen. 2 blaadjes gelatine, die heb ik alvast laten wellen, weken. En die mag je met aanhangend vocht erin doen. Die is goed zuur. De lemon curd, die zit in de koelkast. Dus het is nu tijd voor stap 3. Namelijk Italiaans eiwitschuim. Wat heb je daarvoor nodig? 150 gram suiker, 100 ml water. Die gaan we verwarmen tot 120 graden. Met deze thermometer. Terwijl het water met de suiker 120 graden wordt, ga ik alvast de eiwitten opkloppen. Moet even luchtig worden. Deze is klaar en deze is ook klaar. Met een heel klein dun straaltje giet je de suikersiroop in de keukenmachine. Lekker hè? 10 minuten. Oh nee, hij is klaar. Hij is klaar als je hem echt op je kop kunt houden. Deze komt uit de oven en dan gaan we nu naar het leukste gedeelte, het opbouwen. We beginnen als eerst met de lemon curd. En dan gaan we naar het schuim. En vlammen maar. Kijk uit voor je wenkbrauwen, want die wil je natuurlijk niet eraf fikken. Voilà, dit is een lemon pie met Italiaans eiwitschuim. Ik ben benieuwd wat zich daarvan bakt. Oh, hemels.